Straks het grote geld, maar we beginnen met klein geld. Frits Wester, de onderzoeksredactie van RTL Nieuws... die is erachter gekomen wat de declaraties waren van verschillende bewindslieden. Vond je dat een zinvol of een onzinnig onderzoek? Zinvol in die zin. Kijk, het is een beetje voortgekomen. Destijds was er zo'n onderzoek in Engeland. En toen zag je hele schandalige verhalen van tweede huizen met maîtresses erin en zo. Nou, zo spannend is het in Nederland allemaal niet. En dat is ook weer goed om te zien. Maar tegelijkertijd is er steeds beloofd dat er transparantie zou komen als het ging om het declaratiegedrag, om de kosten die mensen die zeg maar namens de samenleving, voor die samenleving werken, om dat te laten zien. Guusje Troost heeft dat destijds een paar jaar geleden voorgesteld. En dat is er nooit gekomen. En daarom hebben we opnieuw een keer gekeken. Ja, en dan zie je eigenlijk helemaal geen bijzondere dingen. En, dat is moet je ze dan brengen als je geen bijzondere dingen ziet? Dat was een keuze die de redactie gemaakt heeft. Ik lig er zelf niet zo wakker van, hoor. Ik vind dat bepaalde kosten horen bij het ambt. En dan zie je ook hele rare dingen. Maar wat je wel ziet, en dat moet veel beter, dat ministeries heel verschillend met die zaken omgaan. Dingen toeschrijven aan ministers, terwijl op een ander ministerie gebeurt dat weer heel anders. Om een voorbeeld te geven, er is heel veel gedoe geweest de afgelopen dagen over de sausen van minister De Jager. Ja. 4 potjes saus, geloof ik, voor 8 euro. €8,82. En wat blijkt dan? De man weet zelf van niks. Die sausen komen uit de keuken van het ministerie. Ja. En die worden dan een keer besteld omdat hij met een paar mensen op de kamer gewoon zit te eten. Misschien een tosti of weet ik wat. En dan denkt iemand in de keuken, oh, dat is voor de minister. Dus dat wordt toegeschreven aan de minister. Nou, zo zie je hele rare dingen waar die mensen zelf part of deel aan hebben. Want De Jager, ik heb er recent nog over gesproken, zegt, ik heb maar 1 keer in mijn leven gedeclareerd. Ik moest ineens een nacht in Brussel blijven. Het was niet geregeld. Toen heb ik zelf het hotel betaald. Nou, dat heb ik gedeclareerd. Ik heb nog nooit gedeclareerd. En anders wordt dat gewoon gedaan dus door ambtenaren? Door ambtenaren. Op naam van de minister? Toegeschreven van de minister. Ja. Het mooiste voorbeeld wat ik ooit hoorde was van Maxime Verhagen, toen hij net nieuw minister was bij Buitenlandse Zaken. Toen kwam hij de eerste werkdag binnen. Stond een prachtige bos bloemen voor de minister. Welkom het personeel van Buitenlandse Zaken. En later stond het op zijn declaratie bloemen van de minister. Dat waren de bloemen die hij gekregen had. Maar dat wordt dan toegeschreven aan de minister. En zo zitten er hele wonderlijke dingen in. En zie je ook, maar het is wel grappig om te zien hoe dat dan werkt. En hoe het ene ministerie dat doet ten opzichte van het andere ministerie. Maar Verhagen lijkt me toch wel iemand die zichzelf een bos bloemen stuurt van nu dan. Of dat, iemand moet het zeggen, anders krijgt hij nooit. Ja, anders krijgt hij ze nooit. Nee, maar het ene ministerie zegt als een minister met de KBX, het regeringstoestel, naar het buitenland gaat, met 10 ambtenaren, dat zijn de kosten toegerekend aan een minister. Maar het volgende ministerie zegt, dat delen we gewoon door 10. De DG, de SG die meegaat, weet ik wie allemaal, hoofdambtenaar. Dan wordt het in partjes verdeeld. Dus kortom, die administratie die deugt gewoon niet bij de overheid. En daar moet het debat straks in de Tweede Kamer ook over gaan. Maar en toch niet zijn of iemand dan lezen we bijvoorbeeld in dit verslag van jullie dat er een hoofdkussen is gedeclareerd, gekocht bij de Senos, ter waarde van €36 en 9 eurocent door Henk Bleker. En een tasje van 15 cent. Ja, maar tasje? Een tasje waar de maar dat soort dingen moet je ook weer kijken, hoe werkt dat? Dat geldt ook voor die hamburgers van minister De Jager. Ja. Die man die werkt dan s'avonds op het ministerie door met ambtenaren. Die krijgt trek. En die wil wat eten. Dan kan hij wel sushis laten aanrukken of naar een restaurant gaan. Maar ook jongens, ik wil even doorwerken, haal even een paar hamburgers. Die gaat echt niet een Happy Meal halen daar. En dan komt hij met een bonnetje terug bij de penningmeester van het ministerie. Van ja, kun je het even terugbetalen. Iemand gaat dat halen. En die hoeft het natuurlijk niet zelf te betalen. En die betaalt dat, schiet het voor en declareert dat. Toegeschreven aan de minister. Ja. Hoofdkussen van Henk Bleker, ja, die bewindslieden. Waar heeft een Henk Bleker zo'n Xenos hoofdkussen voor nodig? Ik weet niet zeker of we deze vraag beantwoord willen hebben. Geen idee. Op een gegeven moment moest er misschien wel een kussen bij. Maar bewindslieden die op grote afstand wonen, ja, die hebben een appartement in Den Haag. Van het ministerie, dat huurt het ministerie. Ja, dan zal eens een keer een kussen vervangen moeten worden. Dat gaat iemand dan doen. En die zegt, ja, dat is voor de minister of voor de staatssecretaris. Dus die declareert dat. Henk Bleek, hetzelfde verhaal. Er stond ook iets, geloof ik, bij die bonnetjes van het chemisch reinigen van de beddenlakens. Nee. Ja, maar nee. Jij dacht dat jij een leuke show had. De declaraties zijn veel grappiger. Maar ja, die man die maakt dat ding niet. Dat is van het ministerie. Dan moeten zij ook slapen. Dat is allemaal beveiligd en zo. Ja, die gaat natuurlijk niet aan het eind van de week naar Vlagtwedde in Groningen met een vuilniszak met vuile was. Dat wordt voor hem geregeld. Maar hij gaat niet naar de stomerij om die lakens daar te laten stomen met een bonnetje terug. Dus daar moet je een beetje doorheen kijken. Hoe was het declaratiegedrag in de tijd dat u bewindsman was? Ik moet u bekennen dat ik er niets van herinner. U declareerde niet? Ja, maar dat is het probleem met declaraties van politici. Ze weten het nooit meer. Met andere woorden, ik had het moeten weten. En nu ben je niet erg transparant, is het woord. Ja, zoiets, ja. Nee, in ieder geval de declaraties waar we nu over praten, die zinken helemaal in het niets bij de declaraties van sommige onderwijsinstellingen, onderwijskoepels en wat iets meer zijn. Want daar wordt pas gedeclareerd. Wat ministers dan daarnaast doen, dat is eigenlijk klein spul, klein grut. Er werd altijd wel veel gemord over de declaraties die in Brussel
werden gemaakt door Europarlementariërs en Eurocommissarissen. Dat zou om grote bedragen gaan. Eurocommissarissen en Europarlementariërs worden goed betaald. En bovendien is het belastingvrij. Dat is in het begin bedongen. En dat betekent dus dat mijn collega's en ikzelf in die tijd goed werden betaald. Er werd goed voor ons gezorgd. En verder werd alles geregeld wat je nodig had. En dat hoefde je niet te declareren. Hoe dat met Europarlementariërs zit, kan ik u niet vertellen. Dat ben ik nooit geweest. Bij de Europese Commissie was het zo dat je naast dus je salaris, je vergoeding, kreeg je dus van alles en nog wat geregeld. Dat volstrekt normaal was. Er was niks bijzonders aan, maar het gebeurde wel. En je hoefde er niks voor te doen. Goed, laten we het over het grote geld hebben. Want dat komt binnenkort te sprake in het Katshuis. Er moet bezuinigd worden. En iedereen is al aan het gissen waar de grote bedragen vandaan kunnen komen. We hoorden net Hans Wiegel bij Nieuwsuur zeggen dat het vooral moest worden gehaald bij de ambtenarensalarissen en wat er aan vastzit. We horen voortdurend berichten over ontwikkelingssamenwerking waarop bezuinigd zou kunnen worden. Wat zijn de grote posten? Nou ja, ontwikkelingssamenwerking is wel een post die heel erg in beeld komt. Al was het maar omdat Geert Wilders, de gedoogpartij, heeft gezegd: als daar niks gebeurt, doe ik op de rest sowieso niet mee. En daar kan ook wel bezuinigd worden. Alleen dat ligt heel gevoelig bij het CDA. Maar dan gaat minimaal $1 miljard bezuinigd worden. Wil er een pakket uitrollen. Maar misschien moeten we daar even bij stil blijven staan bij ontwikkelingssamenwerking. Want er is een soort afspraak van 0,7%. Nederland betaalde tot voor kort geloof ik 0,8%. Dat is al terug naar 0,7%. Kun je zonder sanctie ook naar 0,6 of 0,5? Ja, het Europese gemiddelde is 0,35%. Dus daar zitten we ruim Dus op boven. dit ogenblik doen wij het dubbele zeg maar, van wat het gemiddelde is voor Europa. En zijn er langlopende afspraken die je hebt met... Die zijn er zeker. Dus het is niet zo dat je als het ware van vandaag op morgen van 0,7% naar 0,35% zou kunnen. Dat is pas iets wat over een langere termijn Dat geldt gedaan kan worden. voor een deel van de afspraken. Die lopen tot 2015. Dat zijn die lange termijn verplichtingen. Maar er is ook zoiets. Je hoort me niet zeggen dat je er helemaal mee moet stoppen, hoor. Met de hulp aan de mensen die het echt nog een stuk minder hebben dan wij. Maar wat je wel hebt bij buitenlandse, ook bij ontwikkelingssamenwerking, aan het eind van het jaar dan kijkt men elkaar aan. We hebben er zoveel over. Ja. En dan worden de meest waanzinnige projecten over uitgestrooid. Nou, dat geld kun je heel makkelijk besparen. Dat is waar. Om hoeveel geld gaat dat dan? Dat gaat, ja, precies $1 miljard gezegd. Ik denk, daar praat je zo over $1,5 miljard. Dat wordt... Aan het eind van het jaar, want dat is dan nog niet besteed. En dat moet dan nog een doel krijgen. En dat wordt dan nog in een paar maanden tijd nog even... Ja, jongens,